Bezig. Oh, meer zonder kleed gaan. Bijna met haar. We zijn aan het harvesten. Volk wat yield in ieder geval. Dit jaar, volgend jaar zal weer wat minder zijn. Thank you.
dan bouw ik het veld af. Alleen maar gaan. Niet klaar. Was klaar. Want ja. En een saai.
Dat is een beetje in van het veld afhalen. Dat staan we voor volgend jaar. Dat natuurlijk ook kunnen. Ik denk dus dat ik te weinig mensen heb in mijn boeren. Hoeveel is het? Nog geen oksen. Daar een om in te zaaien, hier beneden, welk ploeg.
tijd dat ik wil rusten is wel zo op. Wat gaan we hebben? Hier heb ik veel, hè? Heel slecht gewerkt dit jaar. Hebben ze die
Ik weet niet of het op en neer gaat lopen. Dat is ook nog tijd. Framework area. Oh, komt volgens mij. Zo. De daarop. Op en neer. Zie dat hun nogal vlug klaar zijn, dan kan ik daar eentje weghalen en hier bij doen. Ook wel helpen. Waarom zijn ze die nou weer aan het ploegen? Die hebben ze voor de winter ook al geploegd. Een beetje onlogisch lijkt me. Die hebben ze zelfs ingezaaid. Hebben ze dus bewacht voor dit jaar. Omdat ze dan natuurlijk voorbij was, het jaar erop moest ik wel door erop. Daarom hebben we dat overgehouden. En dat het issue is geweest. Niet waarom dat hier. Wat meer variatie doen. Die in de gaten houden, want die hebben alleen op wheat staan en op 22%. Gewoon om het 2 jaar achter elkaar
Iets staat in 1 jaar niet. Natuurlijk ook. Daar is brood over. Een brood en potje. Ja? Ah ja. Dat is mooi. Een berry is erbij. Langzaam onze voedselreserves op gaan bouwen. En zorgen dat onze mensen weer happy worden. Misschien ook met het kopen van vlees. Om minder te worden weer. Op brood op zijn. Ja, brood is op. Oh. Bijna. Nou, het jaar rond brood hebben. Koffie pakken, gaan we dat even doorlopen.
Honger! Oh, in september. Valt mee. Dan gaat dat dadelijk wel komen, hoop ik. Een maand harvesten. Dan zit hier echt van september tot november over harvest te hebben. Als je een graafje ziet. Mij ook niet. Dat klein beetje ploegen namelijk wat ze weggehaald hebben. Maar we hebben pas die werkdingen ingesteld. Misschien nog helpen.